Mocht je bereik hebben, bel even 0909 300538. Over van alles wat jij wil. Zo heeft Ton ons opgebeld. Hallo Ton. Hey, Martijn. Ja, dat zeg ik. Ton Dalhuizen voluit, hè? Ja? Ja, die naam does ring a bell, maar ik weet niet meer precies wat. Nou, denk eens dan krijg me de pleuro maar allemaal weer euro. Oh ja! Dat briljante liedje naar aanleiding van de economische crisis dat je toen had gemaakt. Krijgen nu toch allemaal de pleuro? Ja, Met dat gezeik over de euro. Ik ken hem gewoon nog uit mijn hoofd. Ja, ik ben echt versteld. Slechte liedjes onthoud ik altijd. Nou, ik heb Martijn, ik heb nu er weer eentje. Die blijft ook hangen. Nee, echt waar? Oh ja. Oh, die heb je ook al opgestuurd, hè? Ja, maar dat is een beetje mislukt. Toen kreeg ik jullie niet aan de lijn. Oh. Ja, maar ik heb hem wel in mijn mail staan. Zal ik hem er gewoon even bij halen? Nou, dat zou leuk zijn, hè? Want het is een EK-liedje. Ja. Je bent er vroeg bij. Ja, beter later nooit. We vroegen ons gisteren al af. Komt er ooit nog een vervolg op Wij houden van Oranje? Het legendarische voetballied. Ja, dat vind ik nog steeds zo mooi. Ja. Ja, dat is zeker een leuk liedje. En dat, Maar jij zegt, luister hier nou eens naar. Want dit is ook wel wat. ja, proberen, hè? Ja? Ik bedoel, het is... hij blijft lekker hangen. Nou, dat gaan we nu even horen dan. Ja. Wat echt zo'n meezinger is dat je hem al kan meeblaren na één keer horen. Ik heb hem ook nog niet gehoord hoor, Don. Dus ook voor mij is dit een primeur. Hoe heet hij eigenlijk? Oranje knallers. Oké. Ik hoor het. Niks van geloven. Onze trots, onze voetballers. Juist. We scoren met het hoofd, de voet of met de poot. Want de bal is rood. Oranje knallers, oranje knallers. Onze trots, onze voetballers. En nu zingt het hele legioen. De oranje knallers worden kampioen. Even een completje refreintje. Ja, ja. Komt een completje. Oranje, dat gaat nu weer voor de cup. Wij bewonderen onze helden. We schreeuwen en we roepen hap, hap, hap. Oranje bovenaan. Als een oranje knaller weer een doelpunt scoort. Je weet niet wat je hoort. Allemaal. Oranje knallers, oranje knallers. Onze trots, onze voetballers. We scoren met het hoofd, een voet of met de poot. Want de bal is rood. Oranje knallers. Oranje knallers. Ja, het is goed, hè? De voetballers. En nu zingt het hele legioen. De oranje knallers worden kampioen. Ja, het is toch maar weer te hopen dat we dan niet meteen in de eerste poolfase eruit liggen. Ah, ik vind het geen wij houden van Oranje. Nee, vind ik ook niet. Dat is gewoon nog een beetje een kippenvelliedje. Ja. Maar dit is wel een lekkere inhaken, doe maar mee. Ja, absoluut, Tom. Partyplaat, ja, vind ik wel. Maar Ton, zullen we even het volgende afspreken? Want we hebben namelijk een onderdeel in ons programma. Dat luistert naar de naam. Verkoop je plaatje met een verkooppraatje. Ja, En nou ja, dan kun je Ken je meteen het? even je eigen single promoten. Ton, Ja, ken je wat moet ik het doen? Wat moet ik zelf doen? Nou, ken je het item of niet? Nee, want ja... Je luistert verder nooit. Je denkt, ik moet iets van ze hebben, dan ga ik maar een keer bellen. Maar verder kunnen ze me echt gestolen worden. Nee, dat kan wel. Ik heb deze dag ook tot 2 uur 's nachts tot jullie klaar waren. Ja, nee, dit doen we al een maandje of 2 hoor, Ton. Ja, nou, ik ben er eerlijk in. Ik luister niet elke nacht. Als ik s'avonds thuis kom, luister ik Nee, even. dat blijkt maar weer. nou ja, Ton heeft een plaatje te verkopen. En dat mag je dan ook gewoon lekker zelf doen. Precies. Ja, wij drukken dan nog de telefoonnummers voor je. Dan gaan we gewoon met willekeurige mensen in den landen bellen. Ik weet niet of de voetbalkoorts eigenlijk al leeft in Nederland. Ja, Maar en nog niet zo heel erg. nee, hè? Nee. En dan moet je je eigen plaatje slijten. Maar zullen we dat voor morgen afspreken of zo? Ja, dat is goed. Nou, bij deze dan. Ben ik wel benieuwd wat Nederland hiervan vindt. Ja, Want wij hebben ook niet altijd de wijsheid in pacht. Ton? Moet je wel iets spraakzamer zijn dan Ja. vandaag? Ja, nou, Ja. luister, jullie praten, dus ik ben naar jullie aan het luisteren. Keurig. Morgen krijg jij uitgebreid het woord. Oké. Ja, tot morgen dan. Spreken we je morgen, Ton? Ja, en dan een fijne voortzetting en we blijven nog gewoon even volgen. Heel goed. Hartstikke goed. Oké. Doei. Later. Hoi, hoi. Hoi.